Oké, mijn prachtige pasteertje is gevuld met potentie. Het is tijd voor Papi Lingo les met Papi Derl. Vandaag zinnen die jij kan gebruiken als mama en papa met je kleintjes. Oké, laten we beginnen. Ten cuidado. Wees voorzichtig. Oké, ten cuidado, wees voorzichtig. Of je kan ook gewoon zeggen, pas op. Ten cuidado. Oké, volgende. Laga para. Laat het staan. Laat het staan, laga para. Laga para. Oké, laga para. Volgende. Comportabo. Gedraag je. Gedraag je. Comportabo. Gedraag je. Dit kan je natuurlijk ook zeggen tegen volwassenen, want er zijn genoeg volwassenen die zich moeten comporteren. Dus comportabo. Vooral die stoute Antillianen. Oké? Comportabo. Volgende. Drumi dushi, papa of mama stimabo. Oké? Het is het einde van de dag. We gaan naar bed. Het is bedtijd. Zeggen we altijd drumi dushi, papa stimabo. Of mama stimabo. Slaap lekker. Mama en papa houden van jou. Oké? Ten cuidado.